Blijze wie van 2006 zo'n 2008 cultuurwethouder in Ljouwert. Boven dat is Blijze voorzitter van Liert, het Songfestival van minderheidstalen. Ja, in zekere zin is het zeker een droombaan. Voor mij, omdat ik kan bouwen en kan werken aan iets wat in Leeuwarden een plek aan het verwerven is. Neushoorn is nevens haar een springplank van talent en een inspirerend plak. Ze had een soort nog door haar nieuwe functie. Er werken veel vrijwilligers, er werkt een vast team. Maar er zit natuurlijk ook een school in. Het Friesland College zit daarin met een heleboel studenten die daar hun praktijkervaring op doen. En dat maakt eigenlijk die hele organisatie voor mij in ieder geval heel erg interessant. Blijze zocht een soort kansen om de organisatie nog verder te brengen. Het is allereerst de zoektocht van waar staan we op dit moment, wat willen we zijn en hoe komen we daar. En dat zijn de 3 vragen die voor de komende maanden voor mij belangrijk zijn. En de komende tijd zal net altijd een culturele haardster 2018 volslijn centraal staan van Neushoorn. Het cultureel hart van Ljouwert, maar meer bieden. Ik wil heel graag dat Neushoorn gezien wordt, niet alleen in 2018, maar vooral ook daarna, als een plek waar je in Leeuwarden iets bijzonders kunt ervaren.